Ja, het is altijd zeer prettig om de minister-president van Aruba te mogen ontvangen. Sowieso omdat we allebei enorm hechten aan die koninkrijksband. En Aruba is one happy island. En die blijdschap naar het Nederlandse deel, of het Europese deel van het koninkrijk brengen, dat is altijd zeer welkom. We hebben eigenlijk heel veel dingen besproken, waaronder alle samenwerking die nu worden opgebouwd om vanuit Europa meer aanwezig en actief te zijn op Aruba. Bijvoorbeeld de Wageningen Universiteit, die dus een Memorandum of Understanding, een Letter of Intent heeft getekend voor een onderzoekscentrum op Aruba. Om ook die kenniseconomie te ontwikkelen naast het toerisme. Ik denk dat dat heel goed is, want Aruba is natuurlijk bij iedereen bekend als een fantastische plek om naartoe te gaan. Met de universiteit, met het ziekenhuis, met kennis van de natuur, met de unieke karakter van het koraal is het ook een hele goede plek om onderzoek te doen. Bijvoorbeeld het herstel van het koraal nu. Dat is een indrukwekkende ontwikkeling die niet alleen op Aruba, maar ook op de andere eilanden en mogelijk op de hele wereld impact kan gaan hebben. Ik heb vernomen dat jullie ook hebben gesproken over de pre-clearance op de luchthaven. Ja. Wat is het voordeel voor Nederland hierbij? Een EU pre-clearance facility, dat bestaat nog nergens op de wereld, maar het zou dus misschien op Aruba kunnen komen. Dat zou prachtig zijn. Dat betekent dus dat je op Aruba eigenlijk al in Nederland kan zijn op de luchthaven. En misschien nog wel als je directe vluchten naar andere landen, Duitsland bijvoorbeeld, ook komen naar Duitsland. Ja, dat zou eigenlijk veel makkelijker nog maken, dat reizen vanuit Aruba naar Europa. Voor toeristen, maar ook voor Arubanen. Je hebt immers met het Nederlandse paspoort de mogelijkheid om door de hele Europese Unie te gaan. Ja. Nou, dat is dan een nog veel makkelijker route, want op de luchthaven ben je al binnen en dan hoef je niet meer op Schiphol uitgebreid in de rij te staan. Onze twee landen binnen het Koninkrijk nog dichter bij elkaar brengen, daar zou dit een geweldige stap voor zijn. Daarom is de KLM hier ook zeer enthousiast over. Nou, dat hebben we ook gedeeld, behalve die twee belangrijke onderwerpen die de heer Paternotte net noemde, die hebben we ook behandeld. Maar wat ik ook belangrijk vond is om ook een boodschap te delen met de heer Paternotte dat wij bijzonder dankbaar zijn. Eén, dat wij in het Koninkrijk zitten en twee, dat in tijden van enorme spanning, met spanning tussen Venezuela en de Verenigde Staten, dat het Koninkrijk zo present was. En we konden ook duidelijk voelen dat er veel is gedaan om de eilanden buiten het problematiek te houden. En dat hebben we te danken aan ook veel lobbywerk van de diplomaten van het Koninkrijk. En hoogwaarschijnlijk ook de gezagdragers. En de contact ook met de verschillende ministers, Buitenlandse Zaken en Defensie, was intensief. En ik moet zeggen, ik zit al een tijd in politiek, maar die betrokkenheid van ook deze plekken behoren tot ons. Dat was heel bijzonder, ook gaf een heel goed gevoel. En voor wij, meneer Paternotte en ik en anderen die geloven in het Koninkrijk, dat zijn de momenten dat het op de proef wordt gesteld. En dat wij ook de meerwaarde inzien van hoe belangrijk het Koninkrijk is. Dus met het project die we net bespraken, kunnen we daar ook extra inhoud aan geven. Maar het is ook duidelijk dat het concept van het Koninkrijk, dat moet blijven voortbestaan en moeten we blijven versterken. En dat doen we uiteraard ook in dit soort gesprekken.